Een soort gemeenten in Nederland binnen toch de dure groenonkepen in zwier waarkaam. Bij Apeldoorn stiet Heerenveen intussen landelijk on top bij gemeenten die het meest verlen ha op onrendabele groentransacties. Liefst 80 miljoen euro. De Friese gemeente maakt nou meer dan 13 miljoen bezuinigen. En als de provincie financieel net bijspringt, komt daarmee de hele industriële ontwikkeling van Heerenveen in gevaar. Maar deputaire konst is nog lang net zoveel. Wij gaan eerst naar de opgave zelf, naar de gearworkingsagenda. Ik naar bijvoorbeeld, wat voor ideeën hebben wij te geren maar Heerenveen door de invulling van dat terrein bij het Klaverblad Noordoost, zodat je het bij Tjalbert en Lunjebert. Eerst de inhoud en dan we een mooi hartje hoe kunnen wij daar echt concreet vorm aan jagen. Als Heerenveen de bezuinigings niet gedwongen terugviert, had dat nevens wethouder Buwalda grote gevolgen voor de Veense verkeersplan en dus voor de bereikbaarheid van heel Friesland. En dat betekent dan dat wij een aantal zaken die van belang binnen voor uw regio, en dat is met name het bereikbaarheidspakket, de ontsluitingen om het wegennet rond Heerenveen, en dat moet zo'n 15 miljoen winnen we daarvoor aan het sparren. Maar die zetten wij dus nou eerst in om uw groenbedrijf op water te brengen. En dus kunnen wij voorlopig net nooit aan de investeringen van het bereikbaarheidspakket. Maar om nou te zeggen, ik zag hoe het Heerenveen er financieel voor staat en die zal het type van de provincie nodig hebben, dat is mij nog 14 en 14 te betalen. Het college van Heerenveen wil de problemen takkenmewieken bepraten met de gemeente hier.